Zo, ik zie een bundeltje met hier. Henk Dully, Youngboy, Afro. Ja, en enkele boeken. De Wa- Matelozen van Henk Dulwij, Tori. Bevat Chinese horoscoop. En ook nog Tori Extra English Section. Ja. Vertel toch. Het Tory-collectief heeft in de jaren rond de onafhankelijkheid een tijdschrift uitgegeven in 3 talen. Nederlands, Engels en Spaans. En zo zijn we begonnen. Een groep vrienden, jonge mannen, heel jong. Gewoon iets doen, schrijven. Hebben we dit uitgegeven. Hè? En dat was dus Maandblad Tory. Dit was over Liposam, de Volkspartij, met English Session, extra editie. We hebben verschillende tijdschriften uitgegeven en meegewerkt aan tijdschriften. Hiervan zijn er 21 nummers verschenen. Ik heb er 2 meegenomen. Dat was om een idee te geven over de producties uit de oudheid. Dus 50, 60 jaar geleden van het Tory-collectief. En er hebben aardig wat mensen aan meegewerkt. Want het was echt een collectief verband. We hebben veel onderzoekwerk gedaan. Dit is bijvoorbeeld de Matelozen. Dat is de geschiedenis van alcohol en drugsmisbruik in Suriname vanaf de koloniale tijd. Hè? Ja. Dus dat hebben we opgezet. We hebben het heel goedkoop gedaan. Het is bij de West gedrukt. Ik werkte toen bij de West op krantenpapier. Dit is de oude eigenaar van de dingenbank. En het vertelt de geschiedenis van alcohol en drugs vanaf de koloniale tijd. En het was toch wel een heel... En goede kunstenaars hoor, allemaal Surinaamse kunstenaars, allemaal getekend. Ja. En kijk, hier heb je Van der Sand. En het is 100% een pentekening. Ja. Welke Van der Sand? Dit is de Van der Sand, dus die meester in de rechter was. Is. Ja. Hoe heet hij weer van zijn naam? Armand van der Sand? Armand? Armand. Okay. Dus en zo, dus dat was een idee te geven. Ja. En zo zijn we gegroeid. Hè? En we waren eigenlijk... Het Surinamerschap hield ons bezig, hè? Het nationalisme. Want de tijd rond de onafhankelijkheid heeft het Surinaams nationalisme, of beter gezegd, het Creools nationalisme, zijn piek bereikt. Ja. Een heleboel mensen waren gemotiveerd om Suriname op te bouwen, te werken, zelfstandigheid, strividentie. Een heleboel mensen kwamen ook terug uit Nederland. Ook Bouten en zo is teruggekomen om hier op te bouwen. Toch? Iedereen met goede bedoelingen. Maar soms... This is another Supreme production. Supreme TV. To entertain, to inform, to inspire.